Een heel soort kleurrijke figuren in Dokkum. Een van Stott Farmy. Wat ben je aan het doen, mevrouw? Nou, ik sta hier eigenlijk om mensen te helpen zich te herinneren dat ze niet alles in de wc moeten gooien. Bijvoorbeeld vezeldoekjes en vochtig toiletpapier, weet je wel. Nou ja, dat moet je gewoon niet in de wc gooien, mensen. Want dat verstopt de pomp van de riolering. Ja. En ben er een soort mensen die dat doen dan? Ja, iedereen zegt natuurlijk dat doe ik niet. Maar ondertussen raken die pompen natuurlijk wel wekelijks verstopt. Dus er zijn wel mensen die het doen. En wij proberen ze dan een beetje aardig en subtiel erop te wijzen. Even herinneren van, oh ja, kan ik beter niet doen. En hoe doe je dat? Hoe doe ik dat? Nou, we hebben folders, ze kunnen wat winnen. We hebben een mooie ouderwetse poepdoos waar ze nog eens even op kunnen zitten. Of de huske is dat eigenlijk. En we laten ze ook zien wat er gebeurt met al die vochtige doekjes en hoe dat er dan uitziet. En dat helpt er altijd wel. Als mensen het zien, dan denken ze, oh, het ziet er niet zo mooi uit. Wat maak je? Ik ben bezig een eend te maken, een eend die op reis is, die dus ook net als het festival op reis is. En hij heeft een beetje de houding van word up, wat meteen ook de titel is, een soort slangtitel. Van ja, hou het woord hoog. Het gaat natuurlijk allemaal over de minderheidstalen. Ik ben zelf ook Friestalig en nou, ik denk dat is wel een mooi symbool. Ook als hij straks op de vrachtwagen komt en richting Baskeland gaat en weet ik het waar hij allemaal heen gaat. Dat hij dan op reis is en hij blijft trouwens op reis, want ja, het leven is één grote reis. Hij heeft allemaal pixels in zich, wat natuurlijk goed past in dit tijdsbeeld. Dus tevens ook het uiterste tegenover het realisme. Dus het typeert mijn werk meestal wel, met hele rauwe stukken er weer in. Dus ik zoek die grenzen wel op, maar toch figuratief. Het houdt me gaande, weet je wel. Dit is mijn passie.